Vandaag staan we stil bij Kettikoti Cadena Quibra, oftewel gebroken ketenen in het Salantongo of Papiaments. En het voelt wat ongemakkelijk als ik dit soort feiten benoem in een gezelschap waar een groot deel van de aanwezigen hier veel meer kennis van heeft dan ik. Tegelijkertijd zijn er hopelijk ook aanwezigen onder jullie die nog niet zoveel weten van het thema en zich er juist in willen verdiepen. Eerder deze week las ik de column van Jacques Bral in het AD. Die opende met de woorden: ik had daar niks mee met Kettikoti. En ik denk dat dat voor veel mensen en ook voor politiemensen in Nederland geldt. Wat moet ik ermee? Het gaat toch niet over mij? En ik moet jullie bekennen dat tot een jaar of 8 geleden ik dat ook al dacht. Toen werd ik districtchef in Rotterdam, van onder andere het gebied Delfshaven, en maakte ik een Kettikoti-viering mee aan de Lloydkade met het prachtige monument van Alex da Silva. Ik vind dat nog steeds echt een heel mooi monument. En sindsdien ben ik er meer in gaan verdiepen en heb ik het belang van het uitlichten van dit deel van onze geschiedenis gaan zien. Het werd net al gememoreerd. We herdenken vandaag dat op 1 juli 1863 de slavernij in Suriname en de voormalige Nederlandse Antillen werden afgeschaft. Op papier, zoals ook al werd gezegd. Want in de realiteit moesten mensen nog 10 jaar gedwongen doorwerken onder nauwelijks betere omstandigheden. En zo profiteerde Nederland meer dan 250 jaar van een systeem dat floreerde op racisme, uitbuiting, vernedering en geweld. Een schaamtevol, pijnlijk en gitzwart hoofdstuk in onze geschiedenis, dat nog altijd diepe sporen in het heden achterlaat. Hier in deze stad sprak burgemeester Jan van Zanen in 2022 zijn excuses uit voor de manier waarop vroegere inwoners en bestuurders van Den Haag, als Staten-Generaal toen, het koloniale systeem en de slavernij hebben ondersteund en ervan profiteerden. De gemeente heeft hier naar onderzoek laten doen door het Koninklijk Instituut voor Taal, Land en Volkenkunde. En in onze hoofdstad stamt ongeveer 20% af van de mensen die het slachtoffer werden van koloniale onderdrukking of slavernij. 20%, een enorm aantal als je luistert. En de burgemeester onderstreepte dat de excuses het onnoemelijk leed dat mensen is aangedaan niet ongedaan kunnen maken. Hij zei: juist daarom is de erkenning van het leed dat het systeem van kolonialisme en slavernij heeft veroorzaakt zo belangrijk. Het racisme van nu kunnen wij pas echt aanpakken wanneer de herinnering aan de oorsprong van het racisme en de gevolgen ervan onderdeel wordt van ons collectief geheugen. En zoals jullie waarschijnlijk wel weten, eerder deze week zijn die excuses onderstreken middels de onthulling van een monument op het Lange Voorhout. Ook een symbolische plek op het koloniale hart van Den Haag. Maar naast de herdenking is het ook een viering. En toen ik binnenkwam voelde ik dat meteen. Kleuren, de muziek, we vieren vrijheid, hoop en verbinding. Niet alleen vrijheid om te gaan en te staan waar je wilt, maar ook de vrijheid om jezelf te zijn. Om een stem te hebben en om erbij te horen. En hoop op een betere toekomst. We kunnen het verleden niet veranderen, maar we kunnen er wel voor kiezen om het niet te vergeten. Door de verhalen van vroeger te blijven delen, door het verleden niet weg te stoppen, door erkenning van de pijn die is geleden en de strijd die is gestreden. Racisme, discriminatie, vooroordelen, ongelijkheid, het zijn helaas geen problemen van vroeger. Daar hebben we ook niet mee te maken. En dat is ook de reden dat we er als politie specifieke aandacht aan besteden. We hebben als politieorganisatie zowel in onze opgave buiten als intern een belangrijke. Als we een politie voor iedereen willen zijn, en dat willen we, dan is het belangrijk om te erkennen dat patronen uit het slavernijverleden doorwerken in het nu. Dan is het belangrijk om etnisch profileren tegen te gaan, om prioriteit te geven aan discriminatiezaken. En dan moeten we zorgen voor een inclusieve politieorganisatie. En we weten dat dat een kwestie is van een lange adem, met soms 2 stappen vooruit en weer een stap achteruit. En de huidige polarisatie in de samenleving lijkt ons soms de verdeling van. Maar als we terugvallen op onze missie, waakzaam en dienstbaar aan de waarde van de rechtsstaat, dan geeft dat voldoende houvast om het juiste te doen en ons niet te laten verdelen. Alleen op die manier
Door kennis over het verleden te blijven verspreiden en ons niet te laten verdelen, kunnen we samenwerken aan een toekomst waarin we meer met elkaar verbonden zijn. We herdenken de slachtoffers uit het verleden, maar doen tegelijkertijd een oproep aan iedereen. Laten we werken aan een samenleving waarin gelijkwaardigheid en vrijheid voor iedereen gelden. Laten we samen de ketenen verbreken die ons nu nog tegenhouden, zodat we kunnen bouwen aan een sterker land. Door naar elkaar te luisteren en van elkaar te leren. Vrijheid en gelijkheid zijn nooit vanzelfsprekend. Dan moeten we ons samen blijvend voor inspannen. En om nog even terug te komen op Jacques Brel. Verderop in zijn column benoemt hij het fenomeen van intergenerationeel trouwen en het belang om ons in te spannen om de gevolgen daarvan in de ogen te zien. Ik sta altijd zijn boek op. Kitty Kotti geeft ons trans vandaag beter te worden dan gisteren. Dank u wel en ik wens ons allen een mooie dag.